Ja, het is eigenlijk een tegenhanger van de officiële Olympische Spelen. En ja, elk land heeft zijn tradities en zijn belangrijke sporten. We hebben natuurlijk sporten als voetbal, tennis, dus wat bekend is en rieden. Maar elk land heeft een specifieke sport. En het vierleppen is natuurlijk heel bijzonder dat wij namens de Vierlepbond Nederland vertjent worden hier mooi hier in Litouwen. Wij waren hier eerst al op snootjes maar en toen hebben ze het zon gewoon op kant klapt, op kant gooit. En we zagen het laat vissen tegen, dat we op deze hechten ongeveer. We zagen er met groen uit en dat zon weer op naar erin. Dus die bult de groen eruit halen en zet het zon met vol leger is. Het rint nog steeds wel op, maar net zo bot meer als dat het hier snij weer. Nou, hoe ziet het eruit, jongens? Ja, best. En dat is te doen. Ik zie toch dat het zomer nog iets leger zou liggen, want het rent nog wel redelijk op nu. En nou ja, maar even zien wat we er om het kennen, maar zou je het zo even wat omscheppen, dat de landing niet zachter wordt. Want doordat het wat inrijnd is, wordt het ook al hudder. Dus dan nou ja, moet eigenlijk net geen blessures krijgen. Of tenminste de meesten die er enthousiast worden van het vierleppen, die moeten het ook blijven. Dus nou, maar even zien wat we er van mij kennen. Yes. Kijk uit, Pieter. Ja. Nou ja, ik vind dat het er echt wel mooi uitziet. Ze had denk ik wel goed de instructies volgt. Want volgens mij is het wel echt een stevige kans hebben. En nou ja, een mooi stukje wetter, een mooi zonbed. Dus komt wel goed, denk ik. Nou, de eerste kennismaking met de schans hier in Litouwen. Wat is die impressie, Pieter? Nou ja, we moeten nog een beetje improviseren. Maar dat rijdt het wel op je. Dat moet eerst. We hebben vandaag een flinke ruim bij hand. Dus er is flink wat zon in het water aan de andere kant. Dus we moeten nou even wat scheppen, machinaal even de hand uit de mouwen en dan slaagt het wel. We proberen er nou een beetje een vierlap arena van te maken. Hoe breed gaat het hier uiteindelijk maken? Het water is 8,5 meter breed hier te doen. Dus dat is voor een demonstratiekans best genoeg. En de amateurs hebben de kans om een beetje droog te komen. Dus als het een beetje op 10 meter is, dan wordt het al dreig. Dus prima zo. We do not have anything similar in Lithuania and it's unusual to us. And for me it looks a little bit dangerous. I'm always afraid that they're gonna fall or something, and I don't know. Yeah, it's really interesting. Mat pastatyti daug tiltų senovėje neišgalėta. Kaimiečiai išėję darbuotis į laukus turėdavo įveikti daugybę upelių. Tiltų statyti buvo sudėtinga, teko ieškoti išeičių. Štai tokių. Tai populiaru beveik kaip futbolas. Šokinėjimas traukia širdį. Lietuviai, ypač jaunimas, stebėję šiuos šuolius nenustygo vietoje.
plekje. Er zijn een aantal grote evenementen, maar dan heeft competitiesporten en demonstratiesporten. En wij vallen onder de demonstratiesporten. Maar een knipeeg dat wij proberen natuurlijk ook landen enthousiast te maken. Om wie weet het vierleppen daar bekend te maken. Hey, dat zit weer mooi machinaal. Wat een waan, hè? Hieronder. Ja, zit zijn bout onder het luchtbed. Oh ja. Het zandbed is hier ook een beetje weggeslagen hier. Het bord is half onder water. Ziezo. Ja, ik ga hier een kruisje voor Elke Scherion ophangen. En Hannes is hier ook bij. En ja, dit is toch wel een beetje een emotioneel moment. Hoor. Elke heb ik meer dan 40 jaar mee kennengelernd. 40 jaar terug met vierlever. En het moment dat wij hier wien, toen is Elke overleden. En ik vond dat eigenlijk wel een heel passend moment. En ik passende plek om daar een herinnering achter te laten. Ja, hier is het toen together met Reiner Steenbeek geweest en ze hadden toen nou ja, een kruisje opgehangen. Dat is dus maar meer het teken daarvan dat, nou ja, dat je gewoon niet denken. En nou ja, dat weer voor hem een manier om daar nou ja, een stukje aandacht aan te schenken op de manier waarop dat in Litouwen is maar gebeuren. En bij dit Mariabeeld hing je. Maar je bent zoveel kruisjes, je kent het niet zo gauw vinden. Maar er moet opstaan voor Elke. Dus ja, hij zou verder wel een goed plekje hebben. Moet ik al die kruisjes hier houden, haal je dan. Dat doe ik maar net. Ja, ik vind het leuk om te zien, heel cultureel en ja, knap. Dus een protte was nog nooit Jonas, denk ik? Nee, zeker net. Nou ja, wat ze zo krek die in, dat liep wel op majorette, vond ik. Met een iets langere stok. Maar ja, dit is wel heel wat hoort.
staan in het voetbalstadion. Ploeg uit India, een grote pijl in het midden. Nee. Dat is een hele andere manier van klimmen, hè? Ja, dat weer een combinatie tussen marsklim en een soort van breakdance-achtig iets. En nou, dat weer wel inderdaad heel erg leuk. Die man win een hele voorselectie dien. Van 12 maanden van tevoren win ze geselecteerd en maanden training voor deze act. En ja, die nou ja, inderdaad kunsten of ja, breakdance moves eigenlijk in een soort van marsklimpeel. So you want to play with us tomorrow? Yes, and now this evening we play with you. Okay, no. Oh, perfect. Pieter, wat ga je hem nou krijgen regelen? Nou, eigenlijk heel simpel. Zij komen morgen bij u stellen, ja. En wij doen hun kunstje nou haasten. We hebben even wat afspraken maken. Dus ik heb wat informatie gekregen. De bedoeling is dat ze straks even uitlezen hoe het hun spul gaat. En dan zouden we maar uw teams in hun spelen. Dus ja, hartstikke mooi. Geweldige uitwisseling. Where do you start? You start at that side? No, in that side. Oh, you start in that side, you have to move this way, around and back. And back, yeah. And all the time they try to hit you. Yeah. Okay, nice. Het is niet alleen om je eigen keuzekeuze te leren, wat veel hebben is. Het is natuurlijk hartstikke mooi om met oude landen in contact te komen. En ja, ik ervaar wat hun beleving is. En in wezen hebben wij hetzelfde doel, dus eigen sport promoten. Maar we kunnen dus morgen een Roemeens record noteren? Waarschijnlijk wel. Dat zit er dik in. Treske! Wat moet je maar zeggen? Salut. What do you think? How meter? How meter? Yeah. I think 9 meter. 9 meter. From there to there. No, it's not difficult. No. We start here, then we start climbing, and then you go jumping. You put your hands here and 1 feet with this side, like this, and the other feet like this, and then you go and you like it. Go. Perfect. Deze kijk net allemaal langzaam. Someone is running behind you. He was watching what you're doing. If it goes wrong, he said, let go. Let go. Let go. So you let go of the pole. You fall in the water, everything is safe. If you fall back, you can land on your back and then break a leg. Not so good. Okay. Yeah? So listen good to Hannes. We zijn blij dat we een aantal van die luchtbedden mee heen. En dat had toch
dat had wel vertutten nemen. Want dat wie echt, ik denk dat we destijds gewoon broeken gaan bij de normale demo's. Want het is een lifesaver dat we dan dat ik wil nemen. Dus dat experiment is langer? Dat is zeker, dat had zijn heel vertjent nou. Ja, dat absoluut. Het is even investeren. Ja, je weet net wat je ervan verwacht, maar daar wien verder geen faciliteiten, dus je moet dat improviseren. Maar dit is perfect, dus ik heb me zeker wegbroken. Everything okay? It's good. How did you like your first jump? Yes, okay. It will be my second jump. You will see. Ну хватит, ладно. Первый прыжок нормально. So how did you like this new sport? I don't like it. I don't like it. Why not? Because I'm not able to. It was not bad. Because it's hot today and so I decided to. É lá dentro. É lá dentro. Tu és chefe, the president of Tafisa. I have my corda. Very difficult. Looks easy, but very hard. Are you gonna try again? Of course. Because there's still no Irish record for women. I'm gonna set it. I'm gonna go. Good luck. Now it's Curry. Vooral het contact tussen de landen is leuk en met die mensen praten. En ja, je kan zien dat het sporters zijn, dat is gewoon het leukste. Dit is dan even een oorvoorbeeld. Maar ja, er zit een paar bij die gewoon bij ons zijn in de tweede klas springen. Ja, die hebben zo'n talent, dat is leuk om dat te coachen en te zien. It is definitely Russia's national record. Kan je het spreken van een succesvolle missie? Ja, vind ik wel. Ik bedoel, als we zien wat we vandaag allemaal doen, hoeveel mensen er meedoen, hoe leuk ze het vinden, daar gaan we voor, daar zijn we voor hier. En dat is heel leuk. Ja, ik vind dat wel succesvol, ja. En wat wordt het Nederlandse record in Litouwen ongeveer? Weet ik niet, dat zal de laatste sprong van mij worden, denk ik. Dat zal rond de 17 meter worden. Denk je dat het vierlap nou wat breder bekend worden is? Nou, dat zeker. Ja. Het is zeker bekend. Of dat zich nog verder ontwikkelt, dat is nog maar de vraag. Maar in ieder geval denk ik wel dat de meeste mensen een beter beeld ervan hebben. En voor Jonne komen we misschien in de opmerking voor nog een van de leukste sporten van het hele evenement. Dus dan moeten we even zien hoe dat uitpakt. Dus nou, we zullen het zien. Ja, wij ben je heel wijs mee. En
Ja, dat is eigenlijk ongelooflijk. Ik ben eigenlijk een beetje perplex. Als je uit 54 landen gekozen wordt als het beste team, dat is dan wel heel bijzonder. Dus het is niet alleen het kunstje op zich, het jeppen, maar vooral het team, de teamgeest en de uitstraling die wij als team hebben. Dat heeft waarschijnlijk de terugslag gehad voor deze prijs. En dat wij dus ook over landen enthousiast maken hebben voor het wielrennen. Dat gaat het dus eigenlijk zo. Wat zou het leuk zijn als er misschien eens een internationale competitie zou kunnen ontstaan? Zie jij daar mogelijkheden toe? Nee. Je hebt zoveel nodig voor het wielrennen. Ten eerste heel enthousiaste mensen. En 2 enthousiaste mensen zal het niet meer lukken. Mocht je een Roemeens team hebben zoals wij hebben gehad, die met 10, 15 man aankomen. Ja, als je daar 8 man enthousiast mee krijgt, dan heb je een start. Maar bijvoorbeeld de Russen, daar komen er 2 of 3. En dan valt het niet mee om iets op te zetten. En je hebt er natuurlijk nog heel wat bij nodig bij een wielrenschans. And now please welcome the next host of the World Official Sportball Games, Indonesia. Ik denk dat we weer een hele goede basislijn hebben voor verdere ontwikkeling van de internationale wielrennen. Met name de contacten die we de laatste weken dus leid hebben. Een uitnodiging voor India om daar een lezing te houden door het wielrennen. En over jou hier hebben we Jakarta. En ik heb met de organisator een gesprekje gehad en die had al min en meer thuis zijn dat we een hele grote kans maken om daar weer te demonstreren en de wielrensport daar bekend te maken.